Welcome by Kike TV. Kike TV is officially in Sluis. People of Zeeland love their province. That's why today they are celebrating 200 years of existence. This is going to be very clear in a few minutes. We are about to watch the procession and revealing of the new giant. Enjoy! Can you tell us a bit about this event and what are you celebrating today? Ja, vandaag is de dag dat er een nieuwe stadsreus voor de gemeente Sluis in Nederland onthuld is. En dat is de reus Johan Hendrik van Dale, de schrijver van het Nederlands heel bekende woordenboek. En die stadsreus die zie je momenteel achter mij en dat is Johan Hendrik van Dale. Naast mij zie je Jantje van Sluis. Dat is een personage die je kunt vinden in de toren van het stadhuis. Dat is een persoon die ieder half uur met zijn hamer de tijd aangeeft. Can you tell us some historical information about this province? Ja, dat is dan een vestingstad. Die heeft stadsrechten ontvangen in 1290. Dus dat is nu een dikke 800 jaar terug. Sluis is een gemeente geweest die constant heeft moeten vechten om haar bestaansrecht. Ja, vandaar ook die soldiers, yes, die hier aanwezig zijn, die knallen veroorzaakt. Dat hoort er een beetje bij. En vanaf 1830 is Sluis en Zeeland als het ware onafhankelijk geworden en samengevoegd tot Nederland. Ja. Morgen is het precies 200 jaar geleden dat Zeeuws-Vlaanderen bij Nederland gevoegd is. En morgen zullen er ook internationale zwemwedstrijden gezwommen worden van Vlissingen naar Breskens. Hello, can you tell us a bit about this beautiful uniform? Uniform is van een torenhandje van Sluis. Maar nu is het stadsomroeper. Ik doe dit al 72 jaar ben ik stadsomroeper van Sluis. En dit pak is boven in de toren. Daar staat hij. En ik ben van de stad Sluis ben ik nog altijd stadsomroeper. We had a really good time today. We've seen a lot of things related to the tradition of Zeeland. We hope that by watching this video you will get as wiser as we got.